Het wordt nogal eens geromantiseerd, want je bent heel vrij, je mag elke dag zelf bedenken wat je doet. Maar het is natuurlijk gewoon een kutvak zonder zekerheid. Gewoon nooit. Hoe lang je ook bezig bent, hoe succesvol je ook bent, je weet gewoon nooit wat je de volgende dag hebt. Nee, ik ben eigenlijk altijd al iemand geweest die heel erg tegen alles aan zat te schoppen. Als kind al. Alles wat door de grote massa als normaal werd gevonden, dat werd door mij eigenlijk al met argwaan bekeken. En dat is uiteindelijk mijn werk geworden. Dus als kind ben je daar niet van bewust dat je dat doet. En dan word je ook vervelend gevonden. Want als je een kind bent wat de hele tijd vraagt waarom, dan ben je een vervelend kind. Maar ik ben er nooit mee opgehouden. En ik heb ook ontdekt dat daar wel degelijk iets goeds in zit. En ik ben zelfs van mening dat meer mensen dat zouden moeten doen. De uit Goes afkomstige Katinka Simonsen, kunstenares. Ze bedacht op een dag het alter ego Tinkerbell en werd de meest controversiële kunstenares van Nederland. Ik ben eigenlijk de norm aan het beschouwen. Dus alle dingen die wij als normaal zien, dus de manier hoe wij leven, hoe we eten, hoe we de dag indelen, et cetera. Alles waar we eigenlijk niet meer over nadenken omdat we het normaal vinden, dat probeer ik uit te vergroten of in een andere context te plaatsen, waardoor we er beter naar gaan kijken. En waardoor dingen die heel normaal lijken op het eerste gezicht ineens heel vreemd worden en soms als chockerend worden ervaren. Zo rond de periode dat deze foto werd gemaakt, toen heb ik mijn konijn verdronken. Dat was een beetje zielig. Ze was namelijk heel vies en ik had van mijn moeder geleerd dat op het moment dat als je vies bent, dan moet je in bad. En mijn konijn had net in de tuin gespeeld en was dus vies en dus heb ik er in bad gestopt. En dat liep niet zo goed af, dat was een beetje jammer. We hadden aan de overkant van de straat was een kralenwinkeltje. En daar ging ze graag naartoe en dan kocht ze daar kraaltjes en stukjes rubber en dan ging ze mee vreubelen. Ze maakte altijd wel van alles, vooral oorbelletjes. Ik was altijd dingen aan het maken. En ik weet eigenlijk helemaal niet zo goed hoe ik nou bedacht dat daar een woord kunstenaar voor was. Omdat wij nooit in een museum kwamen of iets dergelijks of in een galerie. Maar het is vanzelf. Ik was aan het schrijven en dingen aan het maken en uiteindelijk voornamelijk dingen aan het maken. Knutselen, tekenen, schilderen, bouwen. Ook wel dat zij knap is. En waarom knap? Omdat ze dan heel creatief is, vind ik. Dit is de tentoonstelling Ja Natuurlijk in het Gemeentemuseum in Den Haag. En het gaat over kunst die de wereld kan redden. En ik ben zelf ook benieuwd. Een van de installaties die te zien zijn is mijn Amy Taxidermy from a True Fan installatie. En het is een verzameling opgezette dieren die ik van een meisje kocht in Amerika. Die vanaf haar 14e zelf allemaal beesten ging doodschieten in het bos. Omdat ze die goed kon verkopen op eBay. Maar het ging zo goed, de business op eBay, dat ze op een gegeven moment te weinig dode eekhoorntjes vond in het bos. En toen heeft ze voor haar 14e verjaardag haar ouders gesmeekt om een geweer en die heeft ze gekregen. En sindsdien is ze gaan jagen. Wat ik heel leuk vind bij haar, zeg maar, is dat alle beesten die ze opzet, alle koppen, die kijken niet recht naar voren, zoals je het meestal ziet, maar die kijken net een beetje opzij. Kijk. En het is wel jammer eigenlijk dat deze tentoonstelling is, want hij hing in mijn woonkamer. En nu heb ik echt zo'n gat aan mijn muur. Dan moet ik even bedenken wat ik daar nu ga hangen. Dus hadden wij ook een kat. En die kat die heette Katootje. En toen we haar kregen, toen was ze al blind aan één oog. En dat ging zo op een gegeven moment ging dat ontsteken.
En toen had de dierenarts zoiets van, nou weet je wat, dan halen we dat oog eruit, want het is toch al blind en dan merkt ze dat niet. En dan heeft ze geen last meer van die ontsteking. En wat zo leuk daaraan was dat dan worden zo de oogleden worden dan aan elkaar genaaid, kun je wel iets bij voorstellen. Maar omdat dat oog er dan niet meer in zit, komt er zo'n gat. En wat fijn daaraan was dat de gat, daar paste dan precies je neus in als je er ging knuffelen. En dan kon je nog dichter bij haar zijn. Tinkerbell gebruikt regelmatig dode dieren in haar kunst. Zo maakte ze van haar dode kat een tas en dreigde 60 kuikens door een versnipperaar te halen. Ze kreeg door deze en andere projecten veel aandacht in de nationale en internationale media. 100 hamsters die in ook 100 ballen gingen lopen. Dat vond ik wel heel grappig. De meeste kunstenaars hebben een hekel aan me. Omdat ik... er zijn heel veel ongeschreven wetten hè, in de kunstwereld. En één daarvan is bijvoorbeeld dat je niet te veel aandacht krijgt. En daar gaat het al mis. De meeste kunstenaars zijn dolblij als ze een keer in zo'n gratis verspreid huis-aan-huis blaadje worden aangekondigd met hun tentoonstelling. En ik ben enorm chagrijnig als het NRC Handelsblad een keer niet iets schrijft. Dan denk ik, ja hallo. Ik dacht, weet je wat, ik maak er gewoon dood en dan maak ik een tas van haar en dan kan ze overal mee naartoe. Want ik ben toen ook workshops gaan geven, want het was echt een heel goed idee. En ik dacht, er zijn meer mensen die hier baat bij hebben, hè? Hoe maak je een tas van je kat? Dus ik had een soort do-it-yourself website gemaakt, waar je op kon zien hoe je het beste zo de nek kon breken. Je moet zo heel goed draaien en dan in één keer zo. En dan is het zo afgelopen. En ook zeg maar hoe je moet villen. En dat is ook helemaal niet zo moeilijk. En nou goed, die website, daar was een beetje ophef over. Maar dus die is er niet meer. En heel veel petities en anti-Tinkerbell websites. Daar staat tegenover dat ik ook heel veel fanmail krijg. En positieve reactie. Ze heeft ook wel eens dingen naar haar hoofd gekregen dat ik dacht van, goh, dit vind ik nu niet meer leuk, zeg maar. En het feit dat ze ook vaak de gordijnen dicht had, had ik zoiets van, nou, dat vond ik niet altijd leuk om te horen. Ik moet natuurlijk wel een beetje oppassen. Dus ik woon op een plek die geheim is. Ik werk op een plek die geheim is. Als ik ergens een lezing moet geven voor veel mensen, wat van tevoren is aangekondigd, dan is er beveiliging en dat soort dingen. Maar dat klinkt misschien heel groot, maar eigenlijk merk ik er niet zoveel van. Ik heb niet het gevoel dat ik daar de hele tijd rekening mee moet houden. Maar ze heeft nog wel eens dingen die ze meemaakt die gebeuren, dat ze daar toch even van onder de indruk is. Ze is ook nog wel eens opgebeld en dat was toch wel even... Dus was ze ook van onder... Toen heeft ze mij daarna ook nog gebeld van, goh, moet je eens luisteren wat ik nou op mijn voicemail kreeg. Het is wel een hele mooie tas geworden. Oh, dat vinden jullie ook, ja. Dus wat ze dan ergens zien of horen op televisie of op de radio of zo en ze slaat de spijker op zijn kop. En ze heeft iemand zover dat hij eigenlijk, iemand die daar eigenlijk niet mee eens was of dat er niet zo op had, op wat ze deed. En die dan daarna gewoon niks meer terug te zeggen heeft en ja, je hebt eigenlijk gelijk. Dan ben ik trots. Ik probeer wel een beetje rust te vinden hoor. In de zin dat ik probeer af en toe tijd wel in mezelf te steken. En zeker de laatste tijd merk ik wel dat het wel echt heel veel wordt. Dus ik ben wel van plan om over een tijdje ook echt ergens naartoe te verhuizen waar er gewoon helemaal niks is. Maar, maar echt met zekerheid, dat bestaat gewoon niet in mijn vak.